We hebben live muziek van de middag van muziektheater Caterpillar. Ze komen uit Ljouwert en Haarlem en oorspronkelijk weer het Mantgem, hè? Ja, Okay. inderdaad. Wat is nou het leukste, jongens, zo'n live optreden? Wat is het leukste om live optreden? Dat ben Jelmer en Wouter van der Wal trouwens. Even voor de mensen die Ja. direct inschakelen. Ja, dat is zo moeilijk om uit te lezen. Maar Ja. als je voor een hoop mensen staan en die mensen die reageren op je, dat jouwt een bepaald bijzonder gevoel wat je mooi vindt om te doen. Ja, dus de radio optreden, dat is eigenlijk niks. Want er is Nou, geen we publiek. hebben een beetje publiek Oh, zeker. mooi. Ja. Nee, we hebben publiek mooi naam. Dat in eerste instantie. Maar wij krijgen even waarom jet. En dat ben ik mooie opnames om waarom te En er zitten een heel soort mensen thuis. En daarvoor Ja, maar die zongen zus we nou. net. Ik zei het een beetje grof, maar, of ik stelde het wat extreem, maar het is natuurlijk wel zo. Je krijgt geen directe feedback. Nee, Nee. dat is zo. Zullen we Ja, of ze moeten reacties in je gastenboek zetten of in uw gastenboek. Ja. Dan heet het toch weer een Ja, beetje, maar het is net natuurlijk. direct. Ja. Ja. Nou ja, dat kan ogenblikkelijk de volgende. Als je wat publiek sjuggen wat publiek doet, dan kun je natuurlijk ogenblikkelijk op reageren. Mhm. Dat is hier net zo. Nou ja, of we met het zo verkeerd doen dat ze hier een binnenst waren meer en nu eruit rammen. Ja, nou, je hebt het al proberen met rechtsextremistische teksten. Ja. Ik zeg het net meer misgaan. Dat hè? gebeurt maar net. Nee, hè? nee. Nou, Oké, muziektheater Caterpillar, Wereld in een kamer. ik zit voor het raam. Kijk naar buiten door de Luxaflex. Ik zit lekker binnen en geniet van mijn bakje thee. Nog ruim 20 zakjes, dan moet ik naar de supermarkt om nieuwe te gaan halen. Alleen, met mijn vingerplant rechts in de hoek, de spinnende kat op schoot. Een dampende bak thee op tafel, ik zit lekker op mijn stoel. Tweede dag van de week, de vingerplant moet water. Ik pak de witte gieter met het bloemetjesmotief en geef brokjes aan de kat. Nog een halve zak, dan moet ik naar de supermarkt om nieuwe te gaan halen. Alleen, een nare geur komt uit de hoek, de prullenbak moet leeg. Ik pak de zak en bind hem dicht en ga zitten op mijn stoel. Mijn voorraden zijn op, nu moet ik naar buiten. Ik haal diep adem, luchtpijp dicht, verzamel moed, bezweet gezicht, zwart voor mijn ogen. Een nare geur komt uit de hoek. Muziektheater Caterpillar, wie dat? Mijn wereld in een kamer.